zie nog niks. Ja, niet online. Hey mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Vandaag, ja, het is eigenlijk geen video, vandaag is een livestream. Ik ga heel eventjes wachten tot er meer mensen zijn. Want als het goed is, komt mijn bot elk moment. Die zet dan meteen ook even, ja, die gaat dan meteen even ook een bericht neerzetten als die er is. Ik moet eerst even wachten met die bot, dan wordt het makkelijker voor mij. Dan kan ik ook daarna meteen zien of dat niet de map hindert. Dan zet ik even mijn chat omhoog. Ja. Even kijken. Nee, dat hindert de map niet. Voor mensen die dit toch irritant vinden, wees niet bang. Zet gewoon gerust gewoon in de chat, dan kan ik het wel aanpassen. Dan kan ik hem rechtsboven zetten. Hij staat nu links onderaan, zoals jullie zien. Maar dan ga ik beginnen. Ah, Altair. A little bird told me you'd be paying a visit. Al-Muallim has ordered the vorige execution of stream, Gagné and die approved, so eigenlijk here leuk I am. was. What can you tell me about him? He is the Grand Master of the Knights Was Hospital. ik ook al een beetje And bezig. surely keeps his quarters in their district. En dat was het meeste was dat eigenlijk met het paardrijden. Dus in principe ben ik blij dat het misgegaan is, want nu ga ik gewoon weer met Memory 3 Tell me where bezig. they gather and I'll Voor de see what mensen I die can niet find. weten wat gebeurde in Memory 2 en Memory 1, adviseer ik om mijn andere video's te There's an kijken. abandoned market northwest as well that merits watching. Anders zeg ik veel plezier met kijken naar de livestream. These three Tot nu toe heb ik twee locations should be kijkers, waarschijnlijk sufficient een for bot your needs. I appreciate the information, Rafi. iemand anders. It will be put to good Wie use. weet ik niet. See that it is. Het zal wel. Ik ben nu ook in één keer mijn minimap kwijt. Oh, nee, toch niet. Dan gaan we eerst even informatie zoeken al. Dan gaan we eerst even naar... Ja, deze. Hebben we die ook even meteen gehad. Schakelen we hem ook even uit als het mogelijk is. En dat is mogelijk. Misschien blijkt maar. Het is voor mij heel erg wennen eigenlijk nog steeds. Ik ben namelijk niet gewend in Assassin's Creed 1. De besturingen zijn heel erg anders. Ik ben meer de besturing van Assassin's Creed Syndicate gewend. En nu ook meer met console, maar voor de mensen die zich afvragen, ik speel dit nu ook via de computer. Wat ik zo wel ga doen, want in de beschrijving staat dat ik ongeveer live ben tot 7 uur. Als ik daarna nog zin heb om daarna verder te gaan na 7 uur, dan ga ik even nog een ander spel doen, wat ik ook even leuk vind. Heel veel mensen vinden dat spel vinden ze niet leuk, maar ja. Wat zei je zo dan? Dan pakken we niet even deze in de tussentijd. Nee, maar als het gewoon 2 kijkers blijft, ja. Dan denk ik dat dan langzaamaan gaan stoppen ofzo. Ik wil wel iets van 3 kijkers ofzo. Daar ga ik dan voor. Dus ik ga zo even nog aangeven van ja, ik ben live.
Ik heb op mijn Insta heb ik dan neergezet van Provide aid to the wounded. Pray for those who sacrifice in service to the Lord. ik moet een safe spot hebben, denk ik. Our part. A plague upon his people. Ik snap het even niet. Ik moet hem toch hebben? Peace to the Holy Land to spread the message of our Lord, but they turned away. They refused to accept him. Ik zal wel. Ook even een ander. Gaan we even dit. These men hold evil in their hearts. And so blessed Richard, King and Savior, now stands against them, defending us from their wicked ways. Trouwens ook nog even misschien is om goed om te weten. Misschien kom je even moeilijk uit mijn woorden, maar misschien iets wat nog belangrijke informatie is. Normaal komt er een zaterdag een video van Assassin's Creed 1. In dit geval gaat dat helaas niet door. Dit is puur wegens problemen met tijd eigenlijk. Ik heb nu namelijk nog aardig wat veel te regelen voor mijn school. Het loopt ook nog steeds niet lekker, maar ja. Ik mag niet zeuren, ik zit op een school. Zeg ik maar. In your belief, though the road is long and your trials many, know that. En dan gaan we nu deze pakken of zo. God watches over us. It is his hand. This will teach you not to steal. Kijken of we die kunnen pakken. A plague upon Saladin. A plague upon his people. We came in peace to the Holy Land. Zo komen we er in ieder geval bij. Misschien via de zijkant. But they turned away. They refused to accept him as their savior. These men. Ik hoop dat het gewoon bij het spel hoort. Wat ik net zag, dat error. Anders gaat dat niet doen. Let me go, please. You dare steal! Nu deze even weg. Hoppa, houdoe. Even maar lekker liggen. Ik hoorde wel maar cheese niet. Take it down! Dan gaan we deze wachten, maar even in de tussentijd onderaan. Zo. Oké, dit is best raar. Ik kan gewoon echt niks vinden. Misschien moet die nou maar gaan doen. Why are you so cruel? What have I done wrong? Of mijn game die is nu geglitcht. I'll have your hands for that. Of ik ben wel vergeten of ik moet nog wel gaan doen. In return, we cast them out of Acre. Want ik weet even niet of dat mijn bot weet wat er nu gebeurt. Zo ja, graag. Even in de chat zetten. Als je weet wat er gebeurt. En hoe ik het kan oplossen of hoe ik het moet gaan doen. Ik vind tot nu toe vind ik dat aardig raar. 2 van de 3 punten doen het al niet. What was that you called us before, eh, heathen? Als dit punten niet gaan doen, dan ga ik even overwachten dat hij het wel gaat doen. Of dan ga ik gewoon een ander spel dus nou even opstarten. Omdat het toch nog maar 2 kijkers zijn.
naar de overkant moet. Be gone, beggar. Move. Hè? Wat? Weet jij wat er nu gebeurt? Deze doet ook nog niet. I need money, sir. Of weet jij wat ik nu moet gaan doen? Hungry. No, you don't understand. I'm poor, sir. I need the money. Niet eigenlijk wel lang dit hè. Ik zit in een poosje misschien op te hopen dat er nog wat gaat gebeuren, maar er gebeurt daar niks. Ik zit nu min of meer even te wachten op een bericht. Oh, fijn. Die uitzetten. Oh, ik wil die ben maar even in de tussentijd. Dus jij het ook niet weten trouwens. What the hell do you want? Dus het misschien gewoon niet. Ook nog een 50. Als ik het nu verpest, snap ik het ook niet meer. Die is nu ook neer. Dan gaan we even kijken. Of dat hij het nu wel doet. Why don't you show me what you can do with that sword? Oh, die is ook neer. Ik moet die twee hebben. What happened here? Lord have mercy, this man's a murderer. God! Who could have done such a thing? God! Death to the assassin! Blijven, mag ook niet. Ik weet niet waar een veilig plekje is. Hier hebben we nog een banner op. Hier, want deze is nu ook al dood. Ja, die was al dood. Nu weet ik zeker dat hij neer is. What's this? Oh, Lord have mercy. Dat moet ik niet doen. The archer who guards the eastern wing? Poor bastard's brother caught an arrow in the throat. Doubt he'll last the night. How can he continue to work knowing what's to come? He visits his brother often.
so I cover for him when I can. You aren't there now. No. I've family business of my own to attend to. Then he'd best hope the doctor doesn't learn of his desertion. He won't. Long as you stay silent. Don't worry. Your secret's safe with me. Nou, weet ik nog niet trouwens. Dan sta ik nog wel even niet. What happened here? Misschien wel, misschien niet. In ieder geval, ik ga sowieso 1 memory blok hier doen. Dus we zien straks wel of dat ik het nog ga doen of niet. Dan gaan we nog even voor de zekerheid even kijken waar die pijl en boog dat ik het nu wel ga doen. Please, someone do something. What is it now? Help me. Anyone. You die here! Eerst even deze burger nog bevrijden. Don't think I couldn't have handled them myself. Zo, die is ook bevrijd. Come right by me. I'll see to it that the favor is returned. And your trials many. Watch his oath. It is his hand that guides our warriors to victory. First in Acre, soon. Even in de tussentijd, als het mogelijk is, even snel. Even dit, nee. Double cost you your life. Gone mad. Why are you doing this? What have I done? Why are you doing this? What have I done? En dat is mogelijk. Steal in my presence. Double cost you your life. Dat is wel een pijl en boogschutter daar. You're not supposed to be here. Leave. Dirty thief. I'll have your hands for that. Somebody help me! You dirty thief. I'll have your hands for that. Help! Anyone, please! Zo, You dirty thief. I'll have your we zijn er weer bijna uit mijn hoofd gezet. Ik mag natuurlijk niet zien. God, you is also merciful. And our heart. Ja, waar moet dan? Daar steekt hij. Ja, dit steekt hij. Do not give up. Without our support, Damn fool must be out of his mind. It's good you've come, brother. I could use that blade of yours. There's too many archers about. This makes it difficult for me to work. Kill them. All of them. And I might be able to assist you in your campaign against the Mad Doctor. Keep in mind, however, that you must do this without being seen. Should you be discovered, they'll sound the alarm and you'll be forced to try again. to spread the message of our Lord, but they turned away. They refused to accept him as their savior. Dan gaan we maar even proberen zonder gezien te worden. But he will not succeed, for none can withstand the might of King Richard's assassin! Who killed this person? Niet gelukt. You omen. What Ik kan happened dat here? ook nog niet wat doen, want even kijken voor de zekerheid. Oh, ik wil Where's wel the one helemaal leeg. responsible for this? Be not afraid. Nou, dat ik hem nog niet had. Why do they do that?
This'll teach you not to steal. Trouwens, straks nog, voordat je nog terug te komen bij jou. Fear and doubt are the Als ik nog een ander spel ga We spelen, had a deal, brother. Honor your end of it, and I will honor mine. meant to sow the seeds of gaat dat waarschijnlijk Call of Duty worden, voor de verandering. Assassin! Dus 1. Kunnen jullie zien hoe slecht ik ben? Was het hem? Ja, ook redelijk niet wild, zo van all archers been defeated. Ik ga ervan uit dat het dat was. Stay strong, citizens. Remain fixed in your beliefs. Though the road is long and your trials many, know that God watches over you. Well done, Altair. With those archers dead, I can be about my business. Ja, dat wil Take wel this. aardig zijn. It's some sort of work order for repairs to Garnier's hospital. Perhaps it'll be of use to you. Stay strong, citizens. Remain fixed in your Oh, beliefs. dan hebben we die ook. Ja. En dan gaan we even kijken waar we heen moeten. Dan ga ik even kijken op mijn andere scherm wat het makkelijkste is. Het is het makkelijkste als we eerst dit punt nog gaan pakken. Denk ik. Oh. And your trials many, know that God watches over you. It is His hand. Ik ga nu eerst even nog neerzetten dat het live man. In Chapter. Be strong, stand firm. Do not give up. Without Doe gewoon even een makkelijke foto op. and his men cannot hope to free the Holy Land. We must do all we can to aid them in their cause. Tend to your fields. Provide aid to the wounded. Pray for those Ik hoop dat er dan nog meer mensen komen of zo. to the Lord. We must all do our part. The Saracens are routed at every turn. We cast them out of Acre and pushed them from the countryside. Dan ga ik even in de tussentijd kijken waar hoe die maat van mij nog kan komen. Succeed, for none can withstand the might of King Richard's army. He is graced by God. It is only a matter of time, friends, before all the land is ours once more, just as it was meant to be. Be not afraid. Fear and doubt. Je moet nu ook even hebben te vragen of dat hij zo nog even wil komen. Listen to their lies. Kan hij me geleid even gaan regelen. Meant to sow the seeds of Ik heb het vermoeden dat hij ook gestopt heeft. Ik weet niet of jullie er last van hebben, maar af en toe heb ik er last van. En dat komt puur door mijn software daarvoor. He's gonna hurt himself. Niet mijn microfoon, maar echt mijn software. Heathen, you'll pay dearly. En we meteen weer terug, maar in de date nog toch niet makkelijker. Die andere was mis. Jammer. Ja, hebben we dit punt ook even meteen.
ik ook meteen weer te zien dat ik er hierin heb. Toch hierin ben. Normaal ben ik daar niet zo van, maar nu wel. Want als ik het nog goed weet, kreeg je daar iets speciaals van. Al had je er 120 of zo, of 100. Let go of me! I've done nothing wrong! You dare steal in my presence! Als dat niet zo is, dan mag je me gerust beter even. Of het is gewoon puur voor je synchronisatie, hoe je dat wil noemen. Let me show you everything I have. Ik kan de dubbelaar niet vinden. You dare steal in my presence! Come on! Come on! Anyone! I must die, thief! You dare steal in my presence! That will cost you your life! Please, someone do something! Die, thief! Why are you so cruel? What have I done wrong? Even maar kijken, waar zit hij? Hier. Please! Zit hij nou op het dak of zo? Oh nee, dan moet ik via hier. Okay. Thief! This'll teach you not to steal! Let me go! Please! You dirty thief! What is the matter with you? Watch yourself! I could have been hurt! Nee, dat is wel op het dak. You'll not find better items elsewhere. Kan niet anders. Verzet in dit geloof. Kan ook nog. I need freedom. You have no business here. Leave. You dare steal in my presence! You need something? Who saw what? Dus in dit gebouw blijven. So what you got there? Rubbish. The man had no coin to speak of, just some damn tube. All I found was a bit of paper with these nonsense Je scratchings. moet gaan. Them's not nonsense, but words and letters. Why is a man putting words and letters in a tube? It's a waste of tube if you ask me. Must be important. Give it here, and I'll have a look. Like you helped last time. I ain't letting you steal this. Well, ain't you clever? Have fun with it then. I'd leave if I were you before I really get angry. Kom dan. En ik heb het. Moet die weg. Gewoon meteen even kijken. Wat kunnen we dan kunnen pakken? Ik denk deze. I have your head now! Don't let it get away! What are you doing? Out your mind down way! Ik wil wel de andere kant op. You think you can lose me? When... Nu waren er 2 in 1. Vluchten en What is it now? meteen naar het punt toe. Scheep even. Do you think he'd been checked by Ik zie wel hoe zo. Nee, kijk. En even wachten. En zo.
What the hell is he doing? You've no reason to be here. Leave now. You won't get away from me! Don't let him get away! Where is he? Dan zou je dat in het echt doen. Dan zou je gewoon opleutsen. Anyone see him? Kijken voor de gein of dat steen naar mij After him! Faster! zien gegooid worden. Denk ik niet. I'll get you! Get him! Get him! Anyone see him? Altair! He's after me! He saw me! Ga dan maar even helpen. And my wife and children! What a mess! Have you come to end my misery? No? Al-Mualim has more compassion than I thought. Could you help me then? A knight of the Hospitalier is after me. If you could eliminate him, you would do a fellow a real honor. I've been here in Akkar since the Crusaders were laying siege. I can give you important information in return. Even kijken, hoe kunnen we het nog eens pakken. Ja, ik denk gewoon buiten. Ik moet deze even doen. What's got into him? Wat heb je met BO3 trouwens? Oh, ik moet terug. Where's he going? Will you be quiet? No one's going to help you. Gaan we dat ook nog doen. Maar even serieus, wat heb je met BO3? Denk je zo dat ik super slecht ben dan? Hij is een link, ik had aardig goed tegen. Nee, grapje. Ik ben een redelijke speler erin. Niet een al te goeie, maar toch. There's no reason to stand here. Please. Strange man. Hier maar weer even in. En even wachten. En we zijn weer veilig. Dan gaan we maar even. Maak er zo niet meer uit. Net ik wil eruit. Altair? How fares your search Gewoon for even bij Garnier? iemand die houdt I know van when and how to strike. Share your knowledge with me then. He lives and works within the Order's er hospital, nog steeds maar 2 northwest of kijkers. here. Rumors speak of atrocities committed within its walls. It seems the good doctor enjoys experimenting on innocent citizens. Most of them kidnapped and brought here from Jerusalem. Clever. By stealing his subjects from another city, he avoids arousing too much suspicion here. But back to the matter at hand. What is your plan? Gagne keeps mainly to his quarters inside the hospital, though he leaves occasionally to inspect his patients.
It's when he makes his rounds that I will strike. It's clear you've given this some thought. I give you leave to go. Nee, we kunnen nog niet verder. Remove the stain from Akka al-Taid. Perhaps it will help cleanse your own. Rest here until you're ready to begin your mission. Fast forwarding memory to a more recent one. Waar zit die? Hier. Gaan we daar even naartoe lopen. Ja, meer rennen. Dan doen we wel even weer de duik en dan staan we. Help! Anyone please help me! Niet gek veel, maar toch. Help me, I've got nothing. He must not be of sound mind. Dat ging echt niet goed. What is that man thinking? This is actually quite amusing. Is there a reason for him to do that? What the hell do you want? Hey, you look familiar. He's going to hurt himself, and when he does, I won't help him. Damn fool must be out of his mind. Be gone, Bob. Watch it, monk! You some heathens! You're dead, that's where you die! You're done for! Just give up! Heathens, you're dead! You won't get away from me! Dat is één. You're a dead man! Dat kan. Nog twee. En die pijn. You die here! Dat is drie. No, help! Help me! Die moet ik vermoorden. Help me! Please! You must help me! Denk die blond. Denk zoals die Enough, my child. I asked you to retrieve the patient, not to kill him. Voorstellen. There. Everything will be all right. No! Give me your hand. Don't touch me! Not again! Cast out this fear, else I cannot help you. Help me? Like you helped the others? You took their souls! I saw! But not mine! No! You'll not have mine! Take hold of yourself. Do you think this gives me pleasure? Do you think I want to hurt you? But you leave me no choice. Every kind word matched by the back of his hand. All lies and deception. He won't be content until all bow before him. You should not have done that. Return him to his quarters. I'll be along once I've tended to the You other. can't keep me here. I'll escape again. No, you won't. Break his legs, both of them.
I'm so sorry. Ik denk dat zou lukken. Denk ik. Weet niet zeker. Hoe kom ik binnen? They say you can walk now. Impressive. Been so long. No, gewoon bij het omgaan. How wonderful. I don't understand. Why did you help me? Because no one else would. Mike, gewoon bij het omgaan. Maar wel. I trust today is better. What do you want? Only to help you. No, you want to hurt me. It's all you've done since you brought me here. Child, the very fact that we're having this conversation shows that we've made progress. Or do you forget the way you once were? Can't remember before all a blur. It'll come back in time, and you'll see. You look familiar. Moet hem hebben. You must be quick. This is your Countering a strong attack will leave your enemy vulnerable. Moet weer buiten. Ja, dankjewel. Wist ik nog niet. My legs! You bastard! Both my legs! I trust today is better. What do you want? Only to help you. No, you want to hurt me. It's all you've done since you brought me here. Child, the very fact that we're having this conversation shows that we've made progress. Or do you forget the way you once were? Can't remember before all a blur. It'll come back in time. Then you'll see. I don't know how you did it.
It wasn't easy, I assure you. You fought hard at first. Most do. Now it's done. The hard part's past. I'm yours to command. Thank you. Thank you for freeing me. Thank you for letting me. Be gone, monk. Dat wilde ik gaan doen. I'll rest now, yes. The endless dream calls to me. But before I close my eyes, I must know what will become of my children. You mean the people made to suffer your cruel experiments? They'll be free now to return to their homes. Homes? What homes? The sewers? The brothels? The prisons that we dragged them from? You took these people against their will. Yes. What little will there was for them to have. Are you really so naive? Do you appease a crying child simply because he wails? But I want to play with fire, Father. What would you say? As you wish. But then you'd answer for his burns. These are not children, but men and women full grown. In body, perhaps, but not in mind. Which is the very damage I sought to repair. I admit, without the piece of Eden, which you stole from us, my progress was slowed. But there are herbs, mixtures, and textiles. My guards are proof of this. They were madmen before I found and freed them from the prisons of their own minds. And with my death, madmen they will be again. You truly believe you were helping them? It's not what I believe. It's what I know. Kill him! Stop it! You won't get away from me! Kill the assassin! Die for that! Heathen! Kill him! Assassin! Stop him! Get him! Get him! Out of my You look familiar. He killed the assassin! Bring him down! Kill him! Kill the assassin! I doubt we'll find him here. Ik ben nu heel erg bereid. En dan zie ik wel weer de dag. Hier de nu al afgemaakt. Dus echt. I see him! He's over there! You won't get away from nu gewoon langzaam terug naar het bureautje. En als het goed is hebben we de memory 3 nog erbij. Ik heb het gezien, maar door wat toch niet? Geen idee. What news, Altair? Garnier is dead. Then you should return to Masyaf with news of your victory.
there is something else. Speak it then, or would you have me read your mind? What do you think he wanted from these people? That he would keep them and experiment on them as he did? Yours is not to ask, but act, Altair. It doesn't matter what he did or why. Only that he's dead. But Garnier seemed to believe he was helping these people. Is that what you saw? No. What I saw was not a place of healing, but of pain. Then why are we having this conversation? I don't know. Forget I spoke of it. I already have. Fast-forwarding memory to a more recent one. Dat was een zoete memory 3. Ja, heel veel niet. Maar ja. Should you cause a disturbance, it is wise to leave the area. Have you news for me, Altair? Garnier de Naplouse is dead. Excellent. We could not have hoped for a more agreeable outcome. And yet... What is it? The doctor insisted his work was noble. And looking back, those who were supposedly his captives seemed grateful to the man. Not all of them, but enough to make me wonder. How did he manage to turn enemy into friend? Leaders will always find ways to make others obey them. And that is what makes them leaders. When words fail, they turn to coin. When that won't do, they resort to baser things. Bribes, threats, and other types of trickery. There are plants, Altair. Herbs from distant lands that can cause a man to take leave of his senses. So great are the pleasures it brings, men may even become enslaved by it. You think these men were drugged then? Poisoned? Yes, if it truly was as you describe it. Herbs. This seems a strange method of control. Our enemies have accused me of the same. The promise of paradise. They think it is a garden, overflowing with women and pleasure. But I drug you as Garnier did his men, and tempt you with its rewards. They do not know the truth of it. Which is how it must be. But if they knew the truth of it, that all we seek is peace. Then they would not fear us, and we would have no hold over them. Go. It is time you continued with your work. Another rank is restored to you, as is a piece of your equipment. We'll speak again when the next has fallen. Dat is mooi. Dan wil ik bij deze nu de livestream gaan sluiten. Voor de mensen die gekeken hebben, leuk dat je er was. Aankomende zaterdag komt er waarschijnlijk geen Assassin's Creed video. Dat is nu een beetje te kort voor mij om te opnemen en te editen en up te loaden. Ik hoop volgende week wel weer gewoon Assassin's Creed 1 video te doen. Anders wordt het weer net zoals vandaag weer een livestream. Maar vergeet niet om te abonneren als je dat nog niet meer bent. Vergeet zeker niet om een andere video van mij te kijken. En dan zeg ik eigenlijk tot zaterdag. Trouwens, voor de al gaan vragen van wat wordt het zaterdag? Ik weet het god, jij doet het heel vaak. Het waarschijnlijk een shooter of een MMO. Maar daar ben ik nog niet helemaal over uit. Ligt eraan welke morgen gaat. Maar dan wil ik voor nu zeggen, fijne avond verder. En dan zie ik jullie volgende week wel even.